Sugar daddies is nos dahinter. Also, Ja, maar is zie. nee, dan kijk ik niet van je krijgen. Ik het aan de riad, ja, nou, peg me vandaag van nails, hevel, lashes, everything. As joy niet van mij kan supply. Gaat ik weer ook kan supply. Nee, maar sugar daddies is verkeerd, man. Hulle moet net jy moet afgeval en dan losselen en handelen. Niet met alle benen voor het what you mean, maar is Ik nog maar nog steeds, man, is verkeerd. Dan op een moment daar gaat joy pregnancy, example, jy nou pregnant raak. En dan losselen we jou as jy nou wil sê jy is nou pregnant van hulle kind en wat so even. En dan kou hulle is verkeerd, man. nee, maar je moet maar net support, because ik heb nou dat doen met jouw vrouw en jouw kids. Ik try maar van mij support. En dan wat is hulle nou nie vir jou support of so en wat gaan jy maak met die kind alleen? Ik zou maar die kan moet afmaken, because hoe ga hij nou niet van mij wil support? Als hij weet, die dan wat hij gedoen heeft, gaan zoeken. Ja, dat is niet wat ik Ja, ik verstaan dat nog steeds, man, is verkeerd. nee, dat is sugar daddy. Bij mijn mama bij de is een probleem. Maar als mijn kind komt, hij moet daar is. Ja. Ik was nog te doen met de wife problem, see, that is so because before he got with me, he knew what was coming. So Ja, that ik is so sad. Ja, ik weet, ja. I might say now wrong, but nee, that is my point of view en het zal zo blijven. Ik heb weer gezegd dat uit de vrouw is getrouwd in haar. Ja, she told me about that. En ze is nog steeds aangegaan met die plan. Ja, mijn bro. Ja, hij zei niet eens nog lekker niet, bro. Ik wil nog aan toch gaan. Oh ja. Hij is nog wel lang trap nou ook mee, bro. Nou, ja, mijn bro. Wat plaats ik heb nou? Ik heb in mijn kamer iets genomen, bro. Wat is hij? Als ik alleen woon, bro. Dat is meisjes. Para. Nee, man. Ik was net boring over de besluiten. Nee, ik maak dus ik kap en dan. Ja, oh ja. Kom hier, ik net iets wat nog opgevangen, bro. Wat? Nou, dat zo me ja, zo gezegd. Maar, ze wat? Waar blijf je? Kan niet weer hier als je zij gaat wel komen, maar niet waar je. Gaat wel komen. Was het lekker mootje wat lekker kan? Of Hij vriend is een nou? probleem nou, bro. Ik weet zij nog zaterdag als je me wil, maar ja. Alle is op school nog, bro. Ja. That shouldn't be a problem, my bro. But I was the first time for everything, my bro. Ja, ze is wel right. Oh ja? Zo moet eerst zien wel lijken, maar dan besluit ze. Ja. Maar ja, ik is klaar en beri yang gitu kan. My bro. My bro. Ken ze van mij? Ken ze van mij? Ja, maar Zo'n skat mee moest, het is low-key goed, me bro. Oh Zo ja? wordt laag, maar niemand weet nog man. Inze. Zij weet met zijn pa. Oh ja, nou. Inze. Oh ja? Respect, bro. Inze, maar dat het is uitkomen. Hey bro, now when we gonna move then to Wisconsin? Wanna give it time? Oh when? What date, my bro? Een hoofd, een kool gezien, dan kan ik What did in school today? Hij weet wel waar ze is. Kan hij ook ja. Kan ik vragen waar het zo mee is. Dat is het vraag. You know the young ones Gaat and je the wijs good man, hij ones. zit dan gaat je wijs. Eerste. Je gaat eerst praten samen en dan gaat ik je bouwen. Oh yeah. Ja. Oh yeah, my bro. Zal je later eens uit nog? Respect, my bro. No stress, my bro. Okay, what happens if he doesn't Azana. Azana. Alright, teacher. That's why. Je weet me zo met dank te doen zijn. Niemand zei was te staren. Je moet met tijd gevat, is er een naast. Ja, zo weet je, maar het wordt dan. Ja, zijn.
Hallo? Kau pial tu minum. Sakit kami minum pial. Liman. Terus kami yuk parat. Bukan ni no parat. Liman. Oké. Sini kau. Wie was nou hij? Dat was een verandering. Afferan. Ja. Dat je ziet, je kan niet nou praten. Ja, want ik Nou. naar huis met jou, boy. Als ik dom. Nee, het Als ik dom, ik heb jou gehoord daar buiten. Ik heb nou net hier die vensters open. Wat is dat? Ik heb jou gehoord, wat heb ik gehoord? So ik moet nou voor jou nog repeat en voor jou zeggen wat ik gehoord heb. Wat Mijn is dat pijp gehoord? zien. En ik heb hier die venster geluisterd. Nou, Mensen wat is dat praten, met mensen vriend. Zoals wat Joy praat. Maar ik praat wil het hier nou met niet. jou, man. Hij wil Joy met is mij hier met praten. mij, maar als Joy hier met mij, want je zit de hele tijd op je phone, check je messages de hele tijd. Check je altijd, hou je phone op je als een soldaat. En die begint te ons getrouwd, toen was je niet zo niet. Toen leeg je phone overal rond, toen ken ik je paswoord, nou ken ik je paswoord. Omdat ik nou niet op kool ga. Rerag. Ik moet niet aan mij vatten. Ik wil weten wie was hij. En sê vir my wanneer hy phone call het personal geklink. Ik wil weten wie is het. Anders dan praat ze niet met mij niet. En dan vat je jou trap in. Ja, ik wil niks horen niet, dankie. Ik wil niks horen niet, zit bij elkaar in bad. Ja. Bij elkaar in bad. Ik kan hem nog niet zeggen wie het is, man. Nee, het gaat nog Niet zo is, man. Het was niet een normal call. Hoe wil ze zitten? Hoe zit Pieter goed in de doen? Het is een norme call. Ja. Soos wat? Soos wat? Wat is die Pieter? Als ik nou voor jou ga zeggen, het is een prijs, dus nou aan. Daar is niks surprise van jou. Surprise is lichter. Ja, wie zei wat, man? Zo right, man. Ja, zo right. Gaan niet met mij praten. Wat maak jij? Niks, boy. Waarom is je bezig? Hoe gooi je je phone zo op je kooi? Ik kijk Royal G's video's, boy. Zij kijken Royal G's video's. Ja. Nou, had ik dan nog sounds gewoon van video's zien. Zo waar, laat ik zien. Kom. Laat ik zien. zien ze nou. Laat ik zien. Jij weet moest nog zo'n beetje. Nou, hoe houdt je phone zo je altijd? Hoe kan ik het niet zien niet? Hoe kan wat zijn nou die mijn phone gaan? Ik wil niet in Ik je zie phone niet. gaan, ik wil zien wat je ziet, Maar ik wat je zie hem voor kijkt. jou. Ik kijk Royal G video's. Nou, waarmee is jij bezig? En als je Royal G's kijkt, kan ik maar samen met jou kijken. Hoe kan ik hier samen met jou kijken? Ik hou aan van de Royal G's. Kom ik kijk. Maar wat? Nee, nou, wacht, wat is jij bij elkaar? Ha, man. Kijk hier. Ik kom vandaag gaan uit die app uit. Hoe kan je zo vandaag uit je chat app uit? Why are you exiting WhatsApp Ik so was hier in fast? WhatsApp geweest. You were in WhatsApp. I just saw you in WhatsApp now. Ik was in YouTube. Lucian, Ik was in YouTube. Lucian, moet niet van mij liegen, alsjeblieft. Ze wil altijd niet paar kleine. Hoe kan je niet die waarheid praten? Maar ik praat er niet Val je niet meer van mij hier niet? Of course. Hoe kom, nou, hoe kom zet je met je phone zo? Hoe kom stiek je weg wat je doen? Hoe kom gaan ze zo vandaag uit WhatsApp en nog nooit in jouw leven? Kan je zulke goed doen en dan zeg je zij wel van mij hier niet? Because ik het, luister. Ons twee het getrouw. Een eerlijkheid het ons getrouw. En die is oneerlijk waarmee jy bezig is. So ek sal like om te weet, met wie was jy bezig om te chat? Because ek het gezien, toe ek so kyk, toe sien ek jy exit WhatsApp. Als ze me niet geloven, ik had het zelf kijken. So jy het nou klaar die boodskap gedelete. Ik heb niks gedelete. En niks gedelete. Of jy het lock chat. Nee, ik heb niks lock zegt ze. Kan ek kyk? Zeg hem Wat kijk, is ja. dit dan? Wie is die? Wie is die? Waar? Man, Wat? hij is niks, zie. Hoe is het Naxie? Wie is die? Wie is my baby? Wie is die? Is zij? Daar is in my profile pikkie. Mijn phone. Wie is die? Wie is die? Mijn phone. Wie is die? Mijn phone. Moenie aan my vat die vyand. Wie is die? En jy weet nou eerlik want as ek in die chats gaan. Sy is Er my is niemand bij Mhm. man. Heb je- as jy my seer gaan maak. Vyand. die phone niet? Oh, okay. Oh, okay.
Hier's 'n naked picture. Babe, sien my phone. Hier's 'n naked picture op jou phone van 'n jong meisie, As wat? niksie. As niksie. Hier, Babe, as niksie man, die so. sy sê sy wil praat met jou, is iets belangrik. Is die belangrik man, ek worry nie. Hoekom vat jy aan my? Wat Wanneer kom my phone nie? O, jare, my bloed kook. Sien Ek dan. kook. Ek gaan nie so. Ek kook vir Jan uit my gesig uit. Ek wil sien. Ek wil sien. Sy het gesê ek kan kyk, so ek kyk. Moenie die foon uit my hand uitruk, omdat ek wil kykie. Los my. Hoekom was jy nie dit doen? Hoekom wil ek dit doen? Hoekom keer jy my? Wat het jy om weg te steek? Jy steek niks weg nie. Skuif jou kampie dan toe en sit daar en nou jou hande van my af. Want as jy nou weer jou hande gaan op my sit, dan gaan my ring in jou gefriek lê. My phone. Sy worry van my nie, no? Kry jou self uit die kamer uit. Kom, Ik ga nergens zien waar toe moet ik gaan. Wat je- Phone access. Hier zo. Cancel button. Window allow phone access. Sy sê sy wag vir jou op die usual spot. No? Okay. Ik weet niet waarvan ze praten. En Mijn phone. en sy gaan jou vrou los. Accessibility. Het zijn niet nou die phone nog in mijn. Ik stel voor die phone. Vat jou phone en gaan uit my huis uit. Ik ga nergens. Gaan uit my huis uit, want ek soek jou nie meer hier nie. Gaan. Vader, ek kom vanaand na u toe. Ek weet nie wat om te doen nie, Here, ek is rigtingloos. Here, ek kom tot u nederig, my God. Ek vra vir u, Here, dat wat in die donkerte is, Here, dat u het uit sal bring in die lig, my God. Ek het 'n gesteek gevoel, my God, dat my man is besig met iemand anders. En hy is besig om te lieg daaroor, my God, en dit maak my seer, want ek wag vir hom aan. Ek wag vir hom, ek sien vir hom, sy foon, Here, en hy deny het, my God, ek hoor sy phone calls en hy deny het, Here. Asseblief, ek vra, my God, dat u vir hom sal openbloot, my God, vlek hom oop, my God, want ek weet, met u is dit moontlik, Here, alles wat onmoontlik is by u, by hulle, by die mense buite, Here, is moontlik by u, my God. Ek kom na u toe, Here, as 'n nederige siel vanaand. En ek vra vir u, my God, dat u 'n God van naby gaan wees, Here. Stuur asseblief een van u engele om vir my te comfort, my God. En ek is seer, Here. Ek is so seer en nou is ek nog swanger ook, my God. Asseblief. Ek weet nie watter kant toe om te draai nie. Ek weet nie waar toe om te gaan nie. Ek het nie iemand om mee te praat. U is al een wat ek mee kan praat, my God. Wees vir my 'n God van naby en dink aan my, Here. Soos u en almal u kinders dink. Vlek hom op in Jesus naam, sodat ek kan weet, Here, dat ek 'n vrou kan wees wat sterk staan in u. En laat gaan van hom, my God, because dan verdien hy my nie. Here, want u, hy is nie van u af, Here. 'n man wat rondkyk is nie van u af nie. Sê vir u dankie dat u vir hom op sal vloek. Dankie. Dat alles wat hy doen sal uitkom. Alles. En hy sal skaam staan. My God, hy sal beskaam staan, man, omdat hy met 'n kind van u speel. Asseblief, Jesus. Ek kom tot u en ek weet, Here, dat u dit gaan oplos vir my God. Baie dankie, Here. Ek sê al nou al vooruit, dankie, Here. In Jesus naam, amen. Wat zei je? Wat maak ek hier? Je weet dat niet voor ons hier. Ek is niks met jou vrou te doen nie. Dus hij zoekt moeilijkheid. Toe ek vulnerable gewees het vir jou en toe was dit niks van 'n vrou storie nie. Ze gaat zo aan, ik was ook vulnerable. Ja, reg genoeg, ek het gebenefit van jou, maar die ding is nou so. Wacht man. Spraak die. Wat nou aan? Hoe jij nou die tijd van die aan? Hoe het dink ek het die tyd van die aand gekom? Vanoggend toe doen ek 'n pregnancy test en dit was positief. Pregnancy test. Pregnancy test, met wie anders het ek geslaap? Jy was my sugar daddy gewees. Het niet niks. Ik was jou heel dag samen met jou. Oh, so het jy vir my kom optel by my huis en drop vir my whenever jy wou. Jy weet mos hoe gaan dit. En nou wil sy vir jou so, nou wil sy so ek. Kijk je, ik ga niet strijden met jou. Maar even, kijk je. Als je bij elkaar doen is Bluetooth. Maar voor nou,
gaan ons dit so vat. Dis my kind so. Dit is jou kind. Jy kan maar nou Bluetooth so whatever gaan doen. Ek staan op my ding as jou kind en as jou kind alleen. Because I sleep with you. Kyk, praat sagter man, so hard. Jou vrou kan maar uitkom, ek is niks meer na te doen nie. Sien jy, sy wil net moeilikheid. Hoe is so? Sy was nooit so gewees nie. Van die ding is nou so. So ek moet mos nou vir jou uitsit. Jy moet nou sugar daddy. So let it Ja, maar sy be. weet ek sal ooit so, man. Moenie worry nie, man. Moenie worry nie. Ons sal sien as die kan kom. Ons praat môre. If tomorrow ever comes. Maar ek is môre weer hier by jou deur. Ek sal sommer aanhou. Nou jy moet uitkom tot van my approach. Dan sal ek alles uitbring. Relax, moenie so hard praat nie, man. Sy gaan moeilikheid maak, net as dit môre uit so. Om jou kan skoon te hou, sal ek my mond nou. Ja, sy moet. Maar as die bom bas, dan bas dit. Dit is al wat ek vir jou gaan sê. Ja. En sien ek jou? Ja. Ja, lekker jou.